Ik zit hier in Dokkum en ik heb een heel mooi pakketje bij me van Jantina. Ze had namelijk twee zussen, haar heid en een zwager verlen. Nou, als je dan nog geen pech hebt, dan weet ik het eigenlijk niet meer. Dus we zullen even zien dat ze thuis is om haar een hart onder de riem te steken. Even ombellen. Goedemorgen, ik ben op zoek naar Jantina. Die is net weg. Die is net weg. Dat is jammer, dat is die mem? Ja. Ja? Ik heb namelijk een pakketje voor haar. Want ik kist ook Sam? Sam? Ja? Geen idee. Nee? Die hier is een berichtje stuurt dat je mag met nog wel een moeilijke tijd hoor. Dat verschillende mensen verlenen om haar heen. Ja, klopt. Ja. En die vertelde van nou, we vinden eigenlijk wel dat ze wel een opkikker kan broeken. Dus vandaar even een mooi pakketje. Zo doe je misschien on haar Jan willen. Jawel. Ja? Ja, ook een mandijtje, Ja. alsjeblieft. Oh, poes er Die net mag uit. nog niet naar buiten. Poes erbij. En ja, dus dan mag je maar even trooien aan. Dat is van Sam. En Ja. heel volle sterkte, zou ik zeggen. Dankjewel.